bent pas 15. Sorry, maar je bent te jong. Ik ben niet opeens te jong voor je. Ja, en qua ervaring zijn jullie even oud. Ik denk dat jullie dit beter onder vier ogen kunnen bespreken. Geef die jongen wat ruimte om erover na te denken. Esmee, moet je lezen. Nou, wat romantisch. Wat is romantisch? Heb je het goed gemaakt met Noah? Hij wordt je eindelijk een echte vent. Ja, dat geloven dat hij te jong is, dat is natuurlijk onzin. Hallo, hij wil gewoon niet uitgemaakt worden voor pedo. En nou ben ik in één keer een pedo. Jij hebt Tommy, dat is ja, wat anders. Ja, laat maar, dan gooi je mond, ja? Ik wil gewoon weten waarom je het hebt uitgemaakt. Man, ik ben jou helemaal geen verantwoording schuldig. Ziet, we zijn toch matties? Kun je toch alles aan elkaar vertellen? Of ben je bang dat je me niet omhoog krijgt? Homo. Weten jouw ouders al, hè? Dat jij het doet met een 16-jarig meisje. Een Holland 16-jarig meisje dat een kind heeft. Ziet, over sommige dingen moet je gewoon je bek houden, ja? Dat heet respect. Ik ga Kim van bijles halen. Ik weet tenminste hoe je een vrouw moet behandelen. Esmee, Tommy slaapt, dus als je even op hem wil letten, graag. Mazzel. Mazzel. Hij heeft wel gelijk. Ik heb Noah heb ik gebruikt. Ja, en dat is ook heel vervelend, maar daar komt ze wel weer overheen. Hey, ik ben haar eerste liefde, hè? Nou, dan vertel je toch wel. Lever de hoop op. Noah wordt nog bozer, want ze was verliefd op een homo. Yusuf haat homo's, dus zijn reactie kun je wel voorspellen. En Karif, de homo waar het hier om draait, die wil je niet meer zien, want dan raakt hij alles kwijt. Ik zeg veel succes ermee. Dat heeft geholpen. Ik hoop het. Natuurlijk, hallo. Dat is toch logisch, man? Hallo. Daar heb je onze grote held. Hey. Ik ben zo blij dat je belde. Ziet, echt tof dat je komt, man. Serieus, echt tof dat je gebeld hebt. Kim, wij gaan even drankjes halen. Heb jij nagedacht? Ja, maar volgens mij heb jij iets niet helemaal goed begrepen. Je wilde me toch zien? Ja, om te praten. Ik ben niet helemaal eerlijk tegen je geweest en daar voelde ik me niet goed over. Daarom wilde ik je zien. Ik wilde niet hier met je weer dat het weer aanging of zo. Of... Ik vind je wel echt heel leuk. En ik vind je heel lief. En ik vind je aantrekkelijk, echt. Ja? Ja. Zie nou. Jij bent gewoon ook een beetje bang. Voor jou is het ook de eerste keer. Je weet wel. Nou, nee. Sorry, je begrijpt iets niet helemaal goed. Ik ben er nog niet klaar voor. Ik weet niet, ik wil vrij zijn of zoiets. Ga je het nou een tweede keer met me uitmaken? Ben ik daarom hier? Wat ben jij een eikel? Ziet, wat is er nou, man? Ik heb alleen maar gezegd dat ik niet verliefd genoeg op de ben. Ik moet toch eerlijk zijn, of niet? Bijna eerlijk dan. Eerlijk genoeg. Zullen we? Jongens, is die sleutels vergeten, man. Zo erg is het van slag. Ziet, weet je zeker dat je niks voor de voer? Niet genoeg, nee. Nou, je bent in ieder geval eerlijk. Beter nu dan dat je getrouwd bent, dat je 80 kinderen hebt. Colaatje? Een beetje.
Moet je die sleutels niet even naar Noah? Nee, ik heb met haar afgesproken dat ik dat vanavond doe, op mijn werk. Dan kan Kim even lekker met haar meiden dingen doen. Is er goed in. Colaatje? Ik wilde net gaan. Gaan? Wat, moet je werken of zo? Ja, ik wilde nog even wat met casussen doen. Hè. Casussen? Sietjes is in één keer een echte fucking dokter geworden. Munt thee, Karif? Ja, lekker. Twee munt thee, cola. Mag ik twee munt thee en een cola, alsjeblieft? Ik kom zo bij je. Alright. Hoi. Hi. Hi. Alsjeblieft. Mag ik ook een appelsap? Ja, komt graag. Echt chill, man. Ik hoef tenminste mijn auto niet op te halen. Dat is geen probleem, man. Thanks. Jongens, ik ga mijn uniform aan doen. Ik zie jullie binnen. Yo. Ciao, ciao. Zo, eindelijk alleen. Nou, het is een goede gozer, hoor. Daar gaat het niet om. Het is niet echt een goede plek, dit. Niet echt, nee.